Afgelopen weekend hield MSV Overloon een internationaal jeugdweekend. Motorcrossers uit binnen- en buitenland kwamen naar het circuit in Overloon. Voor Jeremy de Vink uit Venray was het een bijzondere wedstrijd. De 21-jarige motorcrosser maakte zijn comeback nadat hij eerder dit seizoen zijn rug brak. En met een tweede plaats in de eerste manche en een zege in de tweede was de Vink weer helemaal terug. Ja, dat zeggen ze wel, hè. Rustig opbouwen nou en dan komt hij wel rustig weer zijn eigen dingen doen. Ja, neem ons eens even terug naar een paar maanden geleden. Zijtaart was het, hè? Wat gebeurde er toen? Ja, ik ben ten val gekomen op een tafelbeeld en ik ben voorover eraf geklapt. En toen ben ik met mijn rug van 4 meter hoog, zeggen ze in ieder geval, dat ik eronder ben gevallen. En toen heb ik mijn derde, even kijken, torkade 5, 6 en 7 heb ik gebroken. Dus ja, het was meteen klaar, dat was mijn seizoen, dus toen ben ik meteen, toen zat ik in de lappenmanden. Wat denk je op zo'n moment? Ga je helemaal kapot, denk ik? Ja, ik vond op dat moment de pijn toen ik mijn rug brak eigenlijk, vond ik eigenlijk wel meevallen. Alleen ik kreeg geen lucht op dat moment en ik heb 20 minuten lang eigenlijk zo goed als eigenlijk geen lucht gekregen. Dus en dat vond ik meer eng dan dat ik mijn rug brak eigenlijk. Want daar had ik eigenlijk op dat moment ook niet in de gaten totdat we in het ziekenhuis waren pas. Ja, op dat moment kun je niet meer doen wat je het allerliefste doet. Nee, dat klopt, dat heb je zeker gezegd. Ja, dan moet je in één keer 6 weken lang in één keer in een labberman in ieder geval met een brace gaan lopen en dan moet je het rustig op gaan bouwen. Na slechts een paar trainingen kwam Jeremy in Overloon sinds lange tijd weer in actie. Als van ouds vloog de jonge Venraynaar over de baan. Het gebrek aan wedstrijdritme en conditie brak hem echter in de eerste manche op, die hij winnend leek af te sluiten. Ja, dat zag er eigenlijk naar uit, maar ja, je ziet het. Ik heb gewoon op dit moment ook gewoon te weinig zuurstof in ieder geval binnen in mijn longen zitten. Dus ja, dan moet je een keer afhaken en dan maar op safe gaan rijden en dan maar op de tweede plek verder gaan. Maar ja, het is niet anders. Ja, want dat had gewoon te maken met zuurstofconditie. Ja, ik heb 3 maanden lang eigenlijk heel rustig op moeten bouwen met mijn rug in ieder geval, met de krachttraining en ja, fysiek in ieder geval. Ja, en dan ga je ook al eens een keer iets leuks doen met je vrienden in ieder geval. Ja, dan is het op zich wel te verduren dan, ja, maar het had er zeker in gezeten aan de eerste plaats, maar ja, misschien de tweede manche. Maar ik bedenk dat je heel tevreden bent dat je überhaupt weer kan rijden. Ja, het had er voor mij ook heel anders af kunnen lopen, want ze hebben tegen mij gezegd als ik mijn vinnetjes aan de achterkant ook gebroken had, was de kans dermate groter geweest dat ik verlamd was geraakt in ieder geval. Ja, dus ik mag blij zijn dat ik op mijn voeten nog sta en dat ik weer een sport kan beoefenen die ik graag eigenlijk doe. Maar ondanks zijn succesvolle rentree twijfelt Jeremy over zijn toekomst. Topsport lijkt niet meer heilig voor de talentvolle motorcrosser. Ik heb 16 jaar lang gereden. Ik zeg, die angst zit. Ik zeg niet dat die angst er nog steeds zit, maar je bent al verder na. Denk ik, als ik een keer kinderen wil gaan hebben, wil ik die wel gewoon zelf kunnen op laten groeien en wel zelf mee kunnen lopen. En niet dat ik daar ook in de rolstoel zit en mijn eigen kinderen maar af moet laten staan dan aan mijn vrouw. En daar heb ik geen zin in. Dus je gaat eigenlijk, begrijp ik, een beetje op een lager pitje, maar je blijft wel crossen. Ja, ik blijf wel crossen. Ja, wie weet. Misschien, ik hou er opties open op dit moment. Ik vind op dit moment hoe het nou is, vind ik het goed zo. Gewoon een keer een paar keer rijden. Gewoon, maar wie weet, misschien volgend jaar sta ik misschien wel aan het starttrek, misschien sta ik niet aan het starttrek. Dan zien we dan alweer.